Present De Waarden en Present Noord-Friesland staan klaar voor gezinnen die het een jaar moet lopen en daarom geen geld hebben voor de feestdagen in december. De twee verenigingen hebben daarom together twee mooie acties opzet. We gaan nou een Sinterklaasactie en een oudejaarsactie. Dit jaar kunnen mensen kiezen wat ze voor Jan willen, of voor de Sinterklaas of voor het oudejaarspakket, het zogenaamde kerstpakket. Onder hand van vrijwilligers die op basis van winskelistjes de pakketten voor de gezin financieren en kleermaatje, hopen ze zo volle mogelijk pakketten voor het jaar te kunnen. De Sinterklaasactie is voor gezinnen met ben tot en met 12 jaar. En de Christactie is voor de gezin of zonder ben of met ben van 12 jaar. Om mini-magazine in december van cadeaus te voorzien, binnen nog vrijwilligers nodig. Mensen kunnen zich aanmelden via de website van Present De Waarden of van Noord-Friesland. Ik krijg en dan ze kiezen wat ze voor Jan willen, of voor de Sinterklaasactie of voor de Christactie. Ik krijg dan de namen erop van degene die dan een pakket samenstellen wil. Het Christpakket zit ongeveer op 25 tot 50 euro per pakket. En de Sinterklaasactie is ongeveer 10 euro per persoon.